Het is nog maar de eerste wedstrijd. Maar hij heeft ook een idee waar de kampioen weer kan in die Grutte A. Jazeker. Dat idee heb ik wel. Als je goed naar de oefenwedstrijden alleer jongen had de prologen enzovoort, dan weet je dat wel ongeveer. Nou, let maar zijn jongens. Want dan kunnen we zien dat ik denk dat het Henk Rechts worden zal. Want die had in het voorseizoen 4 bij het beste zield en die kan dat het beste vasthouden. Maar ja, er zijn natuurlijk volle meer. Bijvoorbeeld deze man is er ik. En desvan zou iedereen Sibo Sisling wil willen dat hij een keer kampioen was. Want hij had er hult die dicht in aan zitten. Nou, maar zien wat het in deze week wordt. Want dan na je week weten we volle meer. Dit is de start op een baan in Hielpen C1 en dan weer waarom komen hult hij. Maar ja, het wie een hele twidderige wien. Het wie een trijenhoekje, een Olympische baan, maar verder wie er ik niks. Nou, Jelle Talsma komt hier over de startlijn en daar komen de oren altijd achteraan. En dan zit het er per onder. Dan denk ik van dat is jammer, want dan doe je net echt mij in het eerste rakje. Ja, hoe zitten we dat dan verder voortzetten? Ja, daar komt de jonge Rijn komt er on en daar komt Henk Rechts, die gewoon helemaal fort. Die weet net wat er heen maakt. Het is helemaal mis bij Henk Rechts. Ja, Donno was een boomje in de fokker op en zo. En Jonno was even. Donno was even wat goed. Hij komt helemaal nergens bij in die wien. En dan betekent dat Tony Brundle gewoon het stadskot goed opvangen had. En hij is eerst bij de tonnen, 4 eerst bij de tonnen. En dan denken wij al van, nou, dat is kat in bakkie. Tony Brundle van de Gaspen, die wordt Joert de winnaar. Er is geen enkel probleem meer. Maar wij houden dan ik net rekening mee wat er alweer in Hielpen barken. Want daarachter, ja, daar zit een heel soort trolk heen. En het griemde alweer in Ilkoor om. De Jester Marders, die matten hier even achter Jeroen de Vos langs. Er zit Walter de Vries, 30 wachtzien, kenner die tonnen nog rikken. Nou, en in de tweede groep wie het nog volle slimmer verzels. Want daar komt Henk Rechts in eens weer tussendoor. Want die had dan toch weer vaart kregen op een of andere manier. En die komt daar achter langs. En er komt de go van Romke de Jong ik nog achterlangs. En dan wordt er strijden om werkelijk elke centimeter schoen. En dan komt er een justjes meer wien. Daarom komt alles ik bij elkaar dus. En dan moeten Henk Rechts en Romke de Jong die moeten zelfs om een skip heen wat er leidt namens de organisatie. En die komen haast boeten het wedstrijd veel te lonen. Maar de dingen vindt het slim, want ze zijn 4 genoeg voort. En dan komen ze maar een keer weer om. Sibo Sisling is intussen wat opklom in de middenmoot. Rond een beetje naar het zesde plakje. Maar het bloedt een griemerij. Je zit er al je mijlkoor. En iedereen wil zijn plakje. En het is prachtig om te zien hoe die IFK-scootjes Joert al hier heel dicht bij elkaar blijven. Want je zei Walter de Vries, giek je even uit en dan kom ik er weer achteroon. En hij, Tony Brundle, die leidt voorlopig nog voorop. Het Harry Amsterdam, de Jonker zien, die wiest werd die tonnen leidt. En daar dan maar Henneman. Nou, en daar dan maar Henne. En dan zie je in dit rak al die man daar achteraan komen. Dit is de Raderhoek. Ja, toch net een vreun van Tony Brundle, zo'n vriend die komt erachteraan. En de Jester Madders. Dat is voorlopig op het tweede plakje. Nou, en die dienen dat ik verhipte goed in deze wedstrijd. Want die ziet nou de hele wedstrijd voorin. Maar de koeltjes, ja, die soppelen wat heen. Je ziet een meter. Wie die eerste route, wie die zowat in de lijst. En hij komt in als achtste om het tonnen. Ja, hij is weer in samen weer in het veld kan. Hoe is het alweer mogelijk? De skippers krokken zelf wel van hun prestaties Safir Wiert. Want ze konden het absoluut geen baat behouden. De eerste trein had je hem ze kreeg verteld. Nou, daarachter zit Jeroen de Vos. En daarachter zit Jelle Talsma. En die beide mannen die showen om haar heen. Piet Blauwshort is even achterom. En er is even praten erover. Nou, kom hier eens even mijn man in achter. En dan leidt het skip misschien wat beter, zei Jeroen de Vos. Maar die man zouden echt nog naar voren komen. Maar eerst kwam Jester Mar. Jester Mar die ging er gewoon verloren, Gerald Tadema. En Tony Brundle had helemaal niks in te brengen. Had niks te showen, wat dan ik. Maar Gerald Tadema die leidt voorlopig onder lering. En dan komt de Elkje nog eens een keer los. En dan is Gerald Tadema weer nergens. En dan leidt Jeroen de Vos onder lering. Zag hin de werkkoer gaan in het rak. Dat ze alle skippers bidden en hoopten dat ze een tweede keer krijgen kon. Krek als de oren. Maar Jeroen de Vos, hij is voorlopig de eerste man. En Tony Brundle komt er achterom op het tweede plakje. Dat kan er nog krijgen redden. Maar dan komt Jelle Talsmal. En dan komt Sibo Sisling in naar voren. Kenner die tonnen rekken. Zeker Heerschop komt er aan.
die kent de tonnen wel aardig rekken. Maar Sibo Siesling mat eens even zien. Want daarboven die de rader roep wel langs. Kan er erbij komen. Ja, hij komt er voorbij. En dan komt het helemaal clear. Nou, dit is dus de eerste treien. De eeltje voorop. Daar komt Tony Brundle achteraan. En dan Jelle Talsma. Dan Jelle Tadema. Dan de Raderhoek. En dan Sibo Siesling. En dan komt het hele verhaal van de IFK's heel dicht bij elkaar in die laatste rakjes. Tony Brundle gaat in het heel wiese rak de Jeroen de Vos weer voorbij. En die gaat weer voorop. Dus dit is de tweede keer dat Tony Brundle weer aan de leiding komt. Hij moet Jelle Talsma die moet erop draaien ineens. Die moet erop draaien. Jelle Talsma dan weer onder leiding. Maar Tony Brundle houdt net op. Dan leidt er onder Jelle Talsma. En dan komt het ziel van Tony Brundle al weer in beeld. Hij had al 2 keer de man die het farm leidt, had er weer verslaan. Hij wie in de eerste route de beste. En dan komt het er gewoon weer onderuit. Wat de skipper dan een jong kool is, dan is het beste skip of de beste skipper is weer baas. En Tony Brundle die gaat op wij naar de eerste overwinning van de IFK's. Even draaien en dan show je hem dat er voor Jelle Talsma los gaat. En dan is er geen enkel probleem meer, want hij doet het door stuurbord. En dan komt er een bakbord op de finish. En dan is het geen enkel probleem meer voor Tony Brundle. Niet een prachtige wedstrijd zielde voor hem, maar ik voor het publiek. Wat zie je te zien naar een situatie die het heel verschillend wijze koer oer de hulle midje. Ja, het was bloedspannend. Jongen, wat een wisseling. En ja, ik denk, nou, dan gaat ons eerste plekje. Nou, dat ging hij ook een paar keer, maar we hebben het toch weer teruggepakt. Fantastisch. Ja, je bent 3 keer ben je voorbij gegaan. Ja, zeker. Ja. Dus daarom het verbazen we ons dat we nog weer eerste konden worden. Dus nou, we hebben er hartstikke voor gestreden. De bemanning was super. Veel. Wat mij verraste wie dat alles tegen bij elkaar ziet. Ja, nou ja, dat is juist het mooie, hè? Dat er meer strijd. Dus, daar gaat het om. Dus de betere smaakt de overwinning, hè? Ja, nee, maar als je hem voorheen voort wie met zijn koeltje, dan bleun je dan wie hem voort. Ja, maar dan heb je weer die windschifting, hè? En dan voor de wind ook. En dan komen ze met de snor en dan liggen we daar voor dood. Het was natuurlijk een heel wisselende wind. Nou ja, en daar kan je wel een klein beetje op inspelen. Maar je kan er niet 14 in de gaten houden natuurlijk. Dat gaat niet lukken. De eerste klap is een daalder waard, hè? Ja, precies. Jelle Talsma, hij wordt de tweede in de race hier bij Hilpen. En de tweede, dat is Jelle Tadema. Maar het veld ziet Frederik alweer heel dicht bij elkaar.